Goedemorgen iedereen. Broeders, zusters, vrienden, bezoekers in ons midden. Mogen de Heer ons helpen. Als we een klein gedeelte vanuit zijn woord gaan bekijken. Dat gedeelte dat broeder Benjamin net voor ons voorgelezen heeft. 1 Korinthe hoofdstuk 6 en de eerste 11 versen. Nu, sommige mensen hebben dromen. Sommigen dromen van bekend of fameus te worden. Anderen dromen van mooie carrière maken. Anderen een gezin stichten. Perfect gezinsleven. Sommigen nog dromen gewoon over een ideale wereld. En een volmaakte wereld, een ideale wereld, weten wij, dat zou anders uitzien dan hoe de wereld nu uitziet. Ik denk, we zijn allemaal op dat punt akkoord. We zijn nu niet in een volmaakte wereld. In het begin was dat wel zo, maar de zonde is tussengekomen en de mens is in opstand gekomen tegen de schepper. De schepper God die een volmaakte plan had en steeds heeft met deze wereld. Maar de gevolgen daarvan zijn nog steeds te zien. We zijn niet in een volmaakte wereld en dus er zijn dingen om recht te zetten. En dat is waarom de meeste samenleving een gerechtssysteem hebben. Soms is het noodzakelijk om het juridisch systeem te gebruiken om dingen recht te zetten waar er conflict is. Hoe zou dat moeten onder christenen? Wel, wij bekijken 1 Korinthe hoofdstuk 6, de eerste 11 versen van morgen. En de titel van deze boodschap is het gerecht onder christenen. Het gerecht onder christenen. Paulus pakt dit onderwerp aan in dit gedeelte. Nu, de gemeente van Korinthe was op het ogenblik van het schrijven van deze brief een heel zwakke gemeenschap. Paulus was op de hoogte daarvan en hij laat dat merken verschillende keer dat hij teleurgesteld was met hun vooruitgang als gemeente. Hij schreef bijvoorbeeld in 1 Korinthe 3 en vers 1, ik broeders, kon tot u niet spreken als tot mensen die geestelijk zijn, maar als tot mensen die nog vleeselijk zijn, als tot jonge kinderen in Christus. Hij probeert hen toch te helpen. Hij weet dat de situatie absoluut niet ideaal is, ver van. We zijn een aantal weken bezig geweest met de hoofdstukken 2, 3 en 4, waarin Paulus het probleem van de verdeeldheid in de gemeente aanpakt. Laatste 2 keer hebben we hoofdstuk 5 bekeken. En hoofdstuk 5 is ook vol met zonde. Laat ons dat eerlijk toegeven. Sprake van incest. Hoogmoed, gebrek aan discipline binnen de gemeente. Dan komen wij tot hoofdstuk 6 en zien wij dat de problemen zijn nog niet opgelost. Paulus moet nog andere zaken aanpakken. Het gaat hier om wat juridisch gekibbel. En later in dit hoofdstuk vanaf vers 12 om seksuele zedeloosheid. Dit was geen sterke gemeente te Korinthe. Op het ogenblik dat deze brief geschreven werd, dat is duidelijk genoeg. Nou, hoe gaat Paulus dan te werk? Hoe pakt dat hij aan? Wel, ze moesten denken aan wie ze zijn, wie ze waren in Christus. En Paulus probeert hen te stimuleren door middel van vragen. Hij stelt veel vragen in deze brief. Als u aandachtig naar de schriftlezing
geluisterd hebt daarnet. Hier in 1 Korinthiers 6, vers 1 tot en met 11, er is een bepaalde vraag die 3 keer voorkomt. En we vinden de eerste keer is in vers 2. Dus die vraag, weet u niet? Weet u niet? Sorry, vers 2. Ja, vers 2. Weet u niet dat de heiligen de wereld zullen oordelen? Dat is de eerste keer. Tweede keer in vers 3. Weet u niet dat wij engelen zullen oordelen? Dan gaan we een beetje verder vooruit tot vers 9. Of weet u niet dat onrechtvaardigen het koninkrijk van God niet zullen beërven? En Paulus gaat ook zomaar door. Het komt nog 3 keer voor in vers 15, 16 en 19 in dit hoofdstuk. Paulus gebruikt vragen om hen te doen nadenken. Hoe zijn jullie bezig? En wie zijn jullie? En wat heeft Christus voor u gedaan? En wat heeft dat voor gevolgen voor uw leven? Wat betekent dat voor u? Hij wil hen stimuleren. Later in deze brief, in hoofdstuk 9, ja, we zijn daar nog niet, maar hij stelt 19 vragen in 1 hoofdstuk. Ja, dat is heel wat vragen. Nu, waarom stellen mensen vragen? Wel, soms om informatie te verwerven natuurlijk, om iets te mogen weten. Maar soms gewoon om te zien wat een andere persoon gewoon weet. Soms om iemand te doen nadenken. Nadenken over een woord dat gezegd werd, of over zijn of haar gedrag. Hoe dan ook. Paulus, hij probeert het. Hij probeert vragen te stellen aan de Korinthiërs. Dat ze gaan nadenken. Hoe ze bezig waren. En wat hij eerst wil zeggen is, denk aan wie jullie zijn. Met andere woorden, hun identiteit in Christus. In vers 1 en vers 2 vinden wij een contrast tussen 2 woorden. Wij vinden het woord onrechtvaardigen en het woord heiligen. Ik zal vers 1 en 2 voor ons voorlezen opnieuw. Paulus schrijft hier in Gods woord, durft iemand van u die een geschil heeft met een ander, zijn recht te zoeken bij de onrechtvaardigen en niet bij de heiligen? Weet u niet dat de heiligen de wereld zullen oordelen? En als door u de wereld geoordeeld wordt, zou u dan ongeschikt zijn voor de meest onbeduidende rechtszaken? Nou, hoe spreekt Paulus de Korinthiërs hier aan? Wel, hij beschrijft hen als de heiligen. Nu, dat lijkt een beetje ongelooflijk aangezien wat wij al gelezen hebben in deze brief, de zonde die zij gepleegd hadden, waarin zij nog steeds bezig waren. En nog ook later in de brief komen we andere dingen tegen. En die waren heiligen. Wel, zij waren wel kinderen Gods. En de Heere God, dat is duidelijk in de Bijbel, hij is een heilige God. Van al zijn eigenschappen is dat het belangrijkste. Te zeggen dat de Heere heilig is, dat betekent dat hij volmaakt is. Hij heeft geen gebrekken, geen problemen, hij maakt geen vergissingen enzovoort. Hij is volmaakt, hij is apart. Hij is anders dan wie dan ook. Anders dan iedereen in de geestenwereld, anders dan al de engelen, anders dan andere mensen, anders dan al de dieren, anders dan de natuur, de planten, de bomen enzovoort. Hij is apart. Hij is daarom
uniek. Er is niemand zoals hij. Ik hoop dat we dat allemaal geloven in ons hart. Er is niemand. Nee, niemand. Geen enkel een zoals hij. Hij is heilig, volmaakt, apart, uniek. En hij is rein. Zuiver. Schoon. O, zo schoon. En ik ga een voorbeeld van Paulus nu vragen. Ik ga een vraag stellen. Wat doen mensen met schoonheid? Wat doet u met schoonheid? Er zijn verschillende mogelijke antwoorden, maar je wilt het bekijken, wat het ook mag zijn. Je wilt in de nabijheid daarvan zijn. Je wilt het bewonderen. Gewoon dat kunnen zien. En dat is de bedoeling, dat de Heere, hij wil van zijn kinderen hebben, dat ze hem echt aanbidden. Dat de Heere o zo schoon is. Dat we kunnen dat zeggen en denken en soms zingen als we samen zijn of soms alleen. Het is ook niet slecht om alleen de Heere te prijzen. In de douche of thuis of op uw werk als u de medewerkers niet gaat storen uiteraard. Maar dat is goed om de Heere te prijzen en het moet uit het hart komen. Dat het echt wordt gezegd en gedacht met overtuiging. De Heere, hij is o zo schoon, hij is heilig. Maar, nog iets. Bij gevolg. De Heere God is heilig. En de Bijbel spreekt over kinderen van God. En dat zijn diegenen die tot geloof gekomen zijn, echt tot geloof, wederom geboren door het werk van de Heilige Geest in de ziel. Kinderen God. Nu laat ons hier even stilstaan. Een kind. Nu iedereen houdt van een baby, ja, wel de meeste mensen, ja. Ik zeg de meeste, misschien, ja. Zwaar mentale gehandicapten, ze hebben geen erg in, ze denken niet daarover, maar de meeste mensen. De meeste mensen houden van een baby. Als een baby geboren is, willen de andere familieleden, ze willen zo snel mogelijk op bezoek gaan om die baby te kunnen zien. En er worden ook soms vragen gesteld, ja, op wie lijkt de baby? Meer op zijn of haar mama of op de papa? We zouden verwachten om gelijkenissen te zien, ja. En we horen soms uitdrukkingen, oh ja, die heeft mama's neus en papa's ogen en misschien de mond een beetje van mama of van papa, wat dan ook. Dat is normaal. En stel voor dat we absoluut geen gelijkenissen vinden. Ik denk, we gaan dan andere vragen gaan stellen. Zijn deze de echte ouders eigenlijk van deze baby, ja? Wij verwachten die gelijkenissen. Nu terug te komen naar God en zijn kinderen, de kinderen van God. Wel, het is de bedoeling dat de kinderen van God op hun hemelse Vader lijken. Ik heb net gezegd, de heiligheid van God, dat is zijn primair, zijn belangrijkste eigenschap. Nu, het is ook niet voor niets dat wat wij vinden in de Bijbel, in het Nieuwe Testament vooral, christenen, ze worden beschreven als heiligen. Een paar voorbeelden. Als u de eerste brief aan de Korinthiers open heeft, wilt u met mij even terugbladeren naar hoofdstuk 1 en vers 2. Paulus stelt zichzelf voor in het eerste vers. Paulus, een geroepen apostel van Jezus Christus, door de wil van God,
en Sostenes de broeder. Dan in vers 2 aan wie hij schrijft. Aan de gemeente van God die in Korinthe is. En wie zijn ze? Aan de geheiligden in Christus Jezus. Dan zegt hij nog iets. Geroepen heiligen. Ze zijn geheiligd, apart gezet voor de Heere. Ze zijn geroepen om een heilig levenswandel te voeren. Als we 1 Bijbelboek teruggaan naar de Romeinenbrief, hoofdstuk 1. Ook bij de inleiding, Romeinen 1 en in vers 7. Deze keer lees ik dat voor ons even voor. Romeinen 1 vers 7. Aan allen die in Rome zijn, geliefden van God en geroepen heiligen. Huh? Nu, als wij vooruit gaan deze keer naar 2 Korinthe, de tweede brief aan de Korinthiers. 2 Korinthe 1 en vers 1. Daar lezen wij Paulus, apostel van Jezus Christus door de wil van God en Timotheus, de broeder aan de gemeente van God die in Korinthe is, met al de heiligen die in heel Achaia zijn. Achaia was een provincie in Griekenland, Korinthe was de hoofdstad van die provincie. Maar ze worden genoemd heiligen. Efeze 1 vers 1, aan de heiligen. Filippenzen 1 vers 1, aan al de heiligen die in Christus Jezus die in Filippi zijn. Colossenzen 1 vers 2, aan de heilige en gelovigen broeders in Christus. De Korinthiërs waren kinderen van God. Paulus twijfelde niet daaraan. Ondanks sommige van de dingen die zij uitgespookt hebben. En hij roept hen om te denken aan uw identiteit. Jullie zijn heiligen en de Heere wil dat jullie heilig wandelen. En dat leidt hem toch tot een andere uitdaging. Ja, en hun functie dan? Wel, in vers 2, daar stelt hij die vraag. Weet u niet dat de heiligen de wereld zullen oordelen? Nu, dat is niet het gemakkelijkste vers in de Bijbel om uit te leggen. Het lijkt dat de betekenis iets langs de lijn is van dat alle gelovigen zijn verenigd met Christus, in hem en geheiligd. Dus in een zekere zin zullen ook een deelname hebben in zijn bediening als rechter van de wereld. We zien bij het laatste oordeel, als zij, de gelovigen, vrijgesproken zijn, mogen ze dan blijven om te zitten, om te zien hoe alles verder afloopt. Dat is een mogelijke uitleg daarvan, maar het is moeilijk om echt dogmatisch te zijn. Maar Paulus zegt, een niet enkel de wereld, deze wereld nu, in al zijn zonde, maar jullie, de heiligen, moeten ook de geestenwereld oordelen. Weet u niet dat wij, dat is vers 3, engelen zullen oordelen? En wat was het probleem wat Paulus hier had? Wel, er waren mensen in de gemeente, broeders. Ze hadden een twist, een geschil, en ze brachten het voor de plaatselijke rechtbank. Nou, Paulus, wat hij hier uitlegt, is niet per se een verbod daarop dat christenen de rechtbank niet moeten gebruiken, dat niet. Ook soms tegen medegelovigen misschien, dat is niet per se een verbod.
Maar wat hij wil echt doorhameren is, het is een verdrietige zaak als christenen die geschillen niet onder elkaar kunnen regelen. Dat is veel beter voor de Heer, het is beter voor de christenen zelf, het is beter voor de getuigenis van de gemeenschap. Jullie moeten in staat zijn om dat te doen, geschillen onder elkaar te regelen. Dat is zijn oproep, is niet per se een verbod dat zij absoluut niet mogen naar de rechtbank stappen, dat niet. Denk aan uw functie. Jullie zullen samen met Christus voor een stukje de wereld oordelen. Jullie zullen de engelen oordelen, de geesten wereld. Regel dit. Paulus zegt, er zijn bepaalde dingen die gewoon niet passen. Voor een christen, voor een kind van God. Die moet heilig zijn. Nu blijkbaar in de tijd onder de Korinthiërs was er een tendens, en ik bedoel hier de mensen die in die stad woonden, de Korinthiërs in het algemeen. Er was een tendens om iemand voor de rechtbank te slepen, om je eigen hoogmoed een beetje te voeden. Dat het was verboden voor iemand, een persoon voor de rechtbank te slepen als die persoon een hogere sociale status had. Een slaaf dus mocht zijn meester niet voor de rechtbank slepen. Een zoon mocht zijn vader niet voor de rechtbank slepen. Een slaaf die zijn vrijheid gekregen had, die mocht zijn vroege patroon ook niet voor de rechtbank slepen. Iemand voor de rechtbank slepen in die cultuur voor een stukje, en dat is niet het enige element hier. Het ging om eigenlijk egoïsme, om te tonen, ik ben beter dan jij, ik heb een hogere sociale status. En natuurlijk, dat is niet direct van toepassing in die zin in onze samenleving. Je zou niemand voor de rechtbank slepen, hier in België, om enkel te tonen je denkt dat je sociale status hoger is. Dat is niet zo. Maar er zit wel een geestelijke principe achter, die wel tijdloos is. Toon jezelf niet beter dan wat je bent. Paulus maakt een aanval hier op show, een hoogmoed. En dat kan soms heel subtiel zijn. Hebt u ooit een christen gehoord? Of iets gelezen? Iemand wil iets delen en iets vertellen. En tussen haakjes voegen ze iets toe. Oh ja, het was laatste dinsdagmorgen, weet je, en ik was bidden aan het vasten en ik had net in mijn Bijbel gelezen. En dan kreeg ik een telefoontje en dat is wat de persoon wil doorgeven. Maar tussendoor heeft hij iets verteld wat niet noodzakelijk was. Oh, ik was aan het bidden, aan het vasten en ik had net in mijn Bijbel. Nou, wat is de bedoeling daarmee? Wat was de motivatie? Wilde die persoon gewoon proberen te tonen, oh, zie hoe geestelijk ik ben. Zie hoe vroom al mijn praat is en mijn levenswandel. Oh, ik ben zo fantastisch. Kan heel subtiel zijn soms. Waarom moest die persoon dat melden? Die deed het. Ja, de Heere weet waarom. Maar die verzoeking zit daarin. Dingen te vertellen die niet noodzakelijk zijn om onze eigen ego te voeden en om onszelf te verhogen. En Paulus heeft om die reden een afkeer om naar de rechtbank te stappen in die cultuur. Om de ego te voeden, voor een show. Laat alle christenen opletten hoe wij dingen delen. Dat het wel te ere is van de Heere Jezus. Dat het hem verheerlijkt. En dat het niet bedoeld is om ons de eer te geven of ons beter voor te doen dan we zijn.
Paulus zegt aan de Korinthiërs, denk aan wie jullie zijn, geheiligd in Christus, leef daarvan. Leef op een geschikte manier. Nu, het tweede wat hij wil doorgeven is, denk aan de macht van de Heere. Vers 7 en vers 8. Wil hij tonen, het is beter soms, tenminste, om verlies te lijden, dan naar een rechtbank te stappen waar nog meer kwaad kan teweeg brengen. We zien in vers 2, Paulus gebruikt een uitdrukking, de meeste onbeduidende rechtszaken. Zijn jullie Korinthiërs dan ongeschikt om die dingen onder elkaar te regelen? Jullie moeten naar de onrechtvaardigen gaan, dat wil zeggen de ongelovigen. Dat is gewoon een woord dat de Bijbel gebruikt om de wereld in het algemeen te beschrijven. Er is niemand rechtvaardig vanuit zichzelf, niet één. Dat is een vers in de psalmen verschillende keren, in de Romeinenbrief. Als jullie bekwaam zijn om de wereld te oordelen en om engelen te oordelen, zijn jullie dan niet geschikt om deze onbeduidende rechtszaken? En de meeste waren eigenlijk vrij kleine zaken. Onbeduidend. Het gaat hier om perspectief. Denk aan de macht van de Heere. Hij is heilig, dat heb ik al benadrukt. Hij is ook een God die machtig is om wraak te nemen voor zijn kinderen. En dat doet hij ook soms. Om dingen recht te zetten. Hij is heilig, hij is ook rechtvaardig. Hij is een God van gerechtigheid. En gerechtigheid zal gebeuren. Wij spreken niet zo vaak over gerechtigheid op zich, we spreken meer over genade. Maar die twee zijn belangrijk, die twee zijn eigenschappen van God. Denk aan een begrafenis. Elke begrafenis, en het maakt niet uit hier, maakt geen verschil wie gestorven is. Elke begrafenis is ofwel een overwinning van Gods genade of van Gods gerechtigheid. Als de persoon in Christus gestorven is het een overwinning van Gods genade. Als de persoon buiten Christus gestorven is en is verloren, dan is het een overwinning van Gods gerechtigheid. God heeft altijd de laatste woord. Hij krijgt altijd de overwinning in die zin. En hij is machtig om wraak te nemen voor zijn kinderen. We hebben ook vanmorgen schriftlezing gehoord uit Spreuken hoofdstuk 20. Ik wil even 1 vers daarvan opnieuw citeren. Koning Salomo, hij schrijft in hoofdstuk 20, vers 22. Zeg niet, ik zal het kwaad vergelden. Wacht op de Heere en hij zal u verlossen. Nu, soms ontstaan geschillen, soms ontstaan twisten zelfs onder christenen. En één persoon voelt zich, ondergedaan of teniet gedaan zelfs. Maar het is geen antwoord om de zaak in eigen hand te nemen. Vertrouw op de Heer. Hij zal voor u wraak nemen. Hij zal de zaak recht zetten. Het is een kwestie van perspectief. Soms zijn er ruzies en twisten over, eigenlijk kleine zaken.
En als we denken aan de macht van de Heere, kunnen wij zeggen, in vergelijking met hem zijn alle dingen klein. Wat lezen wij in Jesaja 40 vers 15? Ik wil dat even voorlezen. Hoe God de volkeren van de aarde beschrijft. Zie, de volken worden beschouwd als een druppel aan een emmer. Als een stofje op de weegschaal. Wel, nou hoe je dat ook leest of verstaat, moet je zeggen dat betekent, die dingen zijn klein. Een druppel aan een emmer, dat is iets kleins. Stofje op de weegschaal, dat is iets kleins. En hoe gebruikt Jesaja dat? Wel, hij spreekt over de volken van de aarde. Zij worden beschouwd als een druppel aan een emmer. Wat wil ik hier zeggen? Wel, probeer de dingen te bekijken van Gods perspectief. Alles is voor hem klein. Ik wil niet zeggen dat het onbeduidend is. Maar het betekent ook dat wij klein zijn. Het betekent niet dat de Heer ongeïnteresseerd is in ons. Dat absoluut niet. Maar laat ons leren de dingen te zien van zijn perspectief. Hoe klein de dingen zijn in zijn oog. Wij kunnen over gebeurtenissen in de wereld praten. En ik noemde vorige week een aantal landen, 20 of zo, die in oorlog zijn. Natuurlijk voor die landen en voor de families die betrokken zijn. Ja, dat is een erge zaak. Maar toch met het gezag van Gods woord mag ik zeggen, voor de Heere God, dat is iets kleins. Ik kan hier staan van morgen en ik heb collega's in de Oekraïne. Ja, ze doen hetzelfde natuurlijk. Ze staan in hun kerk op zondag en zijn niet ver van de front in sommige gevallen. Ze zien mensen sterven regelmatig. Een collega van mij, almuizenier in het leger, en ja, hij ziet mensen sterven en hij moet proberen dan de andere soldaten te helpen en te troosten en bijstaan. Ja, dat is een gevaarlijke situatie natuurlijk. Ik zeg dat met een zekere respect, maar toch in Gods oog iets kleins. Organisaties die wij groot noemen in deze wereld, de Verenigde Naties, de NAVO, Europese Unie, noem maar op. Die zijn maar klein voor de Heer. Klein. Groot in onze schaal van denken, maar niet voor hem. Niet voor hem. En hij zal alles rechtzetten op zijn tijd. Waar er onrecht in deze wereld is, zal de Heer dat vroeger of later rechtzetten. Als u boos bent, iemand heeft u kwaad gedaan. U kunt die niet vergeven, geef het over aan de Heer. Als het inderdaad zo is dat u recht in uw schoenen staat, zal de Heer dat rechtzetten voor u. Maar ja, wees natuurlijk open voor de mogelijkheid. Misschien is het niet zo. Misschien heeft u iets van de tegenpartij niet gehoord of iets dat u niet weet. Dat geeft een andere perspectief op. Maar de Heer weet dat ook. Geef de dingen ook over aan hem. Mensen die u gekwetst hebben. Denk aan zijn macht. Als hij de volkeren van de aarde als een druppel aan een emmer kan beschrijven. Als een stofje op de weegschaal. Wel, is er iets te wonderlijks voor hem? Absoluut niet. Wel, Paulus, hij roept hier aan de Korinthiers. Beter om onrecht te lijden dan
probeer het recht te zetten op deze wijze. Denk aan zijn macht, ook om zijn macht om gerechtigheid uit te voeren, om wraak te nemen. En dan om af te ronden, denk aan wat de Heere doet. Vers 9 tot en met 11. Wat waren de Korinthiers en de mensen in de gemeente bedoel ik nu? Wat waren ze vroeger, of sommigen van hen? Wel, we lezen daar een vreselijke lijst van zonden in vers 10. Paulus stelt een vraag, of weet u niet, opnieuw, weet u niet dat onrechtvaardigen het koninkrijk van God niet zullen beërven? Dwaal niet. Deze volgende, zij zullen het koninkrijk van God niet beërven. Nou, wie zijn dat? Ontuchtplegers. Ja, allerlei verkeerde seksuele praktijk tegen de wil van afgodendienaars. Iemand die een afgod van iets neemt. Overspelers. Wel, dat gaat om mensen getrouwd zijn die vreemd gegaan zijn. Schandknapen. Wordt niet zo vaak gebruikt. Dat woord gaat om een mannelijke prostituee. Ja, dat is de betekenis. Mannen die met mannen slapen. Ja, dat is duidelijk genoeg, denk ik. Homoseksueel. Dieven. Mensen iets pakken dat niet van hen is, niet bedoeld voor hen. Hebzuchtigen. Ja. Dat zoekt ons uit, een hebzuchtige, dat is iets van binnen. Een verlangen om meer en meer en meer te hebben. Heel subtiel. Dronkaards. Oh ja, zij zorgen voor last in de maatschappij, in de samenleving en binnen gezinnen. Lasteraars. Mensen die hun tong niet kunnen houden. En rovers, ja. Die mensen zullen het koninkrijk van God niet beërven. En Paulus, hij maakt hen wijs, of hij herinnert hen, beter gezegd, vers 11, sommigen van u zijn dat wel geweest. Zij waren, sommigen van, grote zondaren. Wat heeft de Heer met hen gedaan? Wel, vers 11. 3 grote maars. Sommigen van u zijn dat wel geweest, maar u bent schoon gewassen. Maar u bent geheiligd. Maar u bent gerechtvaardigd in de naam van de Heer Jezus en door de geest van onze... Wat heeft Christus met hen gedaan? Hij heeft verzoening gebracht. Verzoening. De Heere kan de grootste zondaar redden. Nou, ik weet, is er iemand hier van morgen u worstelt met iets dat u beschouwt als een grote zonde, wat dan ook? Misschien is er niemand hier die iemand fysiek vermoord heeft. Maar draagt u veel verbitterheid in uw hart en u worstelt daarmee. Is er iemand hier, u heeft iets genomen wat niet van u was en dat mocht niet. En u worstelt daarmee. Je kunt dat tot de Heere belijden in uw hart. En u kunt nieuw leven krijgen. En wat doet de Heere? Hij wast zondaren schoon, hij reinigt hen. Hij zet hen apart als heilig. En hij spreekt hen vrij. Heilig verklaard. Niet dat ze volmaakt worden ineens, maar ze worden heilig verklaard in Christus op basis van zijn offer aan het kruis. Kent u de Heere Jezus als uw persoonlijke Heere en heiland? En zo niet geef ik u de oproep, kom tot hem. Belijd uw zonde. Vraag om zijn vergeving. En hij kan u klaarmaken voor de eeuwigheid. Christus is voor zondaren gestorven. De meerderheid van ons, neem ik aan hier vanmorgen, we kennen de Heere Jezus als onze persoonlijke Heere en heiland.
Laat ons om zijn hulp roepen. Om van alle zulke zonden af te blijven en van alles wat een belemmering is voor onze geestelijke groei. Wel, laat ons met de Heer wandelen. Laat ons hem verheerlijken. En hem zij de eer nu tot in alle eeuwigheid. Amen. Laat ons bidden. Heer, wij zien hier in uw woord dat een gemeente, de gemeente te Korinthe, dat zij met allerlei dingen verkeerd bezig waren. En zij moesten terug tot de orde geroepen worden. En u gebruikte de apostel Paulus om dat te doen. Heer, wilt u ons ook misschien waarschuwen van morgen? Voor alles wat tussen u en ons komt. Alles wat een afleiding is of een belemmering is voor onze wandel met u. Heer, vergeef ons onze zonden. Reinig ons opnieuw. Help ons om u te volgen. Is er hier iemand die een vreemde is tegenover uw genade, Heer? Raak die ziel aan vandaag. En maak deze dag een dag van de redding. Wij vragen al deze dingen om Jezus wil en uit genade. Amen. Ik geef even het woord. Dankjewel, Michael. We gaan eerst een lied zingen, want straks vieren we het avondmaal. Maar om met het juiste stemming en het juiste hart te komen tot de Heer, gaan we eerst nog een lied zingen.